klooster Mariëngaarde. Ik schrijf het gelijk even op. En dat lag bij Hallum. Dus op de kloosterterp in Hallum. Maar er is dus niks meer van terug te vinden. Ronnie Sneer valt op een oude kleesterstien uit de middeleeuwen. Ik kwam binnen en ik zag naar de beeldjes. Ik denk, hé, wat grappig. Omdat de poppetjes meestal wel grappig, no? Alleen wel serieuze kledingdracht wel. En dan met de klooster van vroeger, met de geloven. Ja, nou, het klooster gaat ook geloven, mediteren, om dicht bij jezelf te komen. En dat is ook mijn doel, dichter bij jezelf te komen. En, nou, ja. Ik ben al gelukkiger dan toen ik jong was. Ronnie werkt in Snits. Hij had jeder op hemzelf winnen, maar dat ging net helemaal goed. Doe is de veromkam in zijn ouderlijk huis. Ben is hier al lang? Ja, wij wonen nu sinds 10 jaar. En wie ben we? Nee, wel meer. Mijn pa. Ja? En mama is overleden in 2008. Ja, ik heb een geweldige moe gehad, hoor. Ja? Ja. Waarom? Nou, omdat hij zo goed voor me vochten had. Toen ik wat in de war was, ben geweest, toen heb ik zo ontslag genomen. Toen is hij naar de dokter gegaan en toen heb ik een brief geschreven dat het niet klopte. Anders had ik niet die uitkering gekregen. Dus, en meer van die dingen. Ja. Echt als een mem het ze van die zwaar. Ja, nou ja, zeker. Vochten, ja. Ja. Ronnie wil graag om Miranda vertellen dat het nou weer goed met hem gaat. Dat is soms lastig om u te lezen, omdat er zoveel te sezen is. Een verliezen met psychoses en strijd in demonen. Dat was psychotisch als ding terugdraaien bij die. Ja. Als het weer viel, wat doet dan? Schrijven heb ik wat dingen en dat schilderen natuurlijk ook. Het schilderen, hè? Is dat nee? Al dat creatieve, de muziek ook, dansen mocht ik vroeger ook. Ik heb heel veel, vooral toen ik net een psychose had en wist niet wat ik had, had ik medicijnen hoefde ik niet meer. Want ik wist niet wat ik had. Toen ben ik een arbeidsproces geweest, maar heb ik heel veel op de dansvloer dat eruit gehoord, die onderdrukking. Is de kunst nedig? Ja, ik hou van kleur, ik hou van verf. Ja, zeker. Want ja, als je niks meer doet en mensen zien je wat in een café te drinken weekends, dat is wel 3, 4 keer in de week was, vanaf donderdag tot zondags. Ja. En dan komt die waardering weer terug naar hoe dat ik kunst maak. En ik ben ook minder in de kroeg. Ja, ik hou ook wel van mijn prikkels trouwens. Daarom maak ik ook graag schilderen en dingen mooi maken. Want die prikkels is ook inspiratie, muziek. Ja, vogeltjes. Ja. Ik bedoel, nou, er komt de kunst op mijn pad en ik ben altijd een goede fan geweest. Ja, daar zeg ik ook wel eens een tijd voor, hè. Dat, ja. Ja, je moet goed bezig blijven met jezelf, dat is het voornaamste. Ik ben goed bezig gebleven met mijn leven, vind ik, ja. Dat ik dat mag vertellen in de kunst. Ja, ik vind het wel een mooi contrast ook met het spiritueel en gelovigheid. Ja, naast de poppen die... Ja, klederdracht. Ja. Of niet? Ja, dus je zit te denken aan een combinatie van de... Dat ik een kloosterschilder en... Ja. Ja, misschien veel kruisjes of niet, ja, weet je, ja. Zou natuurlijk zo. Ik ben niet zozeer... maar ik hou wel van zingen, hè? Oké, ja, nou daar staat dit natuurlijk zeker ja, nou, dat voor. klopt. Ja.